Wees eens lief voor elkaar. Hey Harry. Wees eens stil. Hallo allemaal, Dutchies to be. Wees welkom. Ben jij het woordje wees wel eens tegengekomen? En dan vooral in zinnen zoals in de intro. Wees stil, wees eens lief voor elkaar. Of wees welkom. Ja, heb je dit gezien? En zo ja, weet je wat het betekent? In deze video gaan we kijken naar het woordje wees. En ook naar wezen. Deze woordjes kunnen een paar verschillende dingen betekenen. Nou, wees kan allereerst een zelfstandig naamwoord zijn, de wees. En dat betekent een kind zonder ouders, een orphan. Wees welkom. The orphan is welcome. Wees stil. The orphan should be quiet. Nee, natuurlijk, hier is het geen zelfstandig naamwoord, maar een werkwoord. Maar ken jij dit werkwoord? Of weet je, van welke infinitief het komt? Zo ja, zet het alvast in de reacties. Zo niet, misschien komt het je wel bekend voor. Het komt namelijk ook voor in geweest. Ken je dat? Dat ken je vast wel. Bijvoorbeeld, ik ben nog nooit in Antarctica geweest. Ja, hier is geweest het voltijd deelwoord. Het participium van het werkwoord zijn. Ja, I've never been to Antarctica. I've never been there. Geweest. Dus geweest. Hier zie je ook wees. Want wees, zoals in wees stil, wees lief, is van zijn. Ja, dus laten we nog een keer kijken. Wees welkom. Wees eens lief voor elkaar. Wees maar niet bang. Wees eens stil. Komt deze zinstructuur je misschien bekend voor? Het is dezelfde structuur als doe het raam dicht. Ga maar zitten. Eet smakelijk. Hey, wat is dit ook alweer? Dit is de imperatief. Ja, dus wees is de imperatief vorm van zijn. Maar is de imperatief niet altijd hetzelfde als de ik-vorm van een werkwoord? Zoals doe het raam dicht. Ja, doe is de ik-vorm. De stam. Ga maar zitten. Ga is de ik-vorm. De stam. Dus waarom is het niet ben stil en ben welkom en wat was het? Ben eens lief tegen elkaar. Nou, zijn is sowieso een onregelmatig werkwoord. Het heeft allemaal verschillende vormen voor de tegenwoordige tijd. Ik ben, jij bent. Hij, zij is, wij zijn. De verleden tijd, ik, jij, u, hij, zij was. Zij, jullie, wij waren. We zijn geweest. En de imperatiefvorm is dus wees en niet ben. Soms wordt het gebruikt in spreektaal, maar het is eigenlijk niet correct. Ja, nou, als je meer wilt leren over de imperatiefvorm, over de constructie in het algemeen, kijk dan deze video. En als je wilt leren waarom we soms eens of maar toevoegen aan imperatieven, kijk dan deze video. Voor nu is het genoeg dat je eindelijk weet wat wees betekent in deze zinnen. So be quiet, be kind to each other. Be welcome. Feel welcome. You're welcome. Be welcome. Ja, maar dan hebben we ook nog wezen. Hier wil ik ook nog even kort naar kijken. Nou, wezen kan 3 dingen zijn. 1. Het kan zijn
het meervoud van de wees. De wezen. Ja, de orphans. De kinderen zonder ouders. Wezen als zelfstandig naamwoord kan ook het wezen zijn. De mens is een levend wezen. Ja, wij zijn levende wezens. Dus dan is wezen het enkelvoud en wezens het meervoud. Dus wees is van zijn. En zijn is to be. Wezens, beings. Dus een creature, a being. In het Nederlands een schepsel. Wij zijn levende wezens. Wij zijn levende schepsels. Of bijvoorbeeld een essentie. Bijvoorbeeld, in wezen is zij een goed persoon. In essentie is zij een goed persoon. Essentially or basically in het Engels. Mannen en vrouwen zijn in wezen niet zo verschillend van elkaar. In essentie. Mannen en vrouwen zijn in wezen of in essentie niet zo verschillend van elkaar. Of Pieter houdt van zijn vrouw met zijn hele wezen. With his whole being, with his whole essence. En als laatste wordt wezen soms ook als werkwoord gebruikt in plaats van zijn of in plaats van gaan. En dit zou weer een andere video kunnen worden ooit misschien. Want wanneer gebruik je het? Daar gaan we niet op in. Maar ik wil jullie een paar voorbeelden laten zien, zodat je het kan herkennen later. Het wordt in informele settings gebruikt in plaats van zijn. Zoals bijvoorbeeld, hij mag er wezen. In plaats van hij mag er zijn. Ja, hij mag er wezen. Dat betekent, hij is knap. Hij ziet er goed uit. Nou, hij mag er wezen. Of, jij mag hier niet wezen. Jij mag hier niet zijn. Jij mag hier niet wezen. You cannot be here. Of, nou, dat zal mij een zorg wezen. Dat zal mij een zorg zijn. Dat zal mij een zorg wezen. Dat betekent, I couldn't care less. Ja, en nog voor een ander soort constructie, voor de voltooide tijd van gaan, kun je zeggen, we zijn daar gisteren wezen eten. In plaats van, we zijn daar gisteren gaan eten, of we hebben daar gisteren gegeten, kun je zeggen, we zijn daar gisteren wezen eten. Dus de voltooide tijd. Nou, dit was heel kort om even te laten zien dat het soms ook zo wordt gebruikt. En als allerlaatste kan wees en wezen ook de imperatief vorm zijn van wijzen. Wijzen, to point. Bijvoorbeeld, ik wees naar die man. I pointed to that man. Of wij wezen naar die man. We pointed to that man. Dus dat kan ook nog. Juist. Nou, ik hoop dat het duidelijk is wat wees en wezen in wezen allemaal kunnen betekenen. Ja, dus wat ze in essentie allemaal kunnen betekenen. En nu dus een kleine oefening voor jullie. Ik heb 4 zinnen en zet in de reacties wat wees of wezen in deze zinnen betekenen. Zin 1. Oliver Twist was een wees, toch? He was a wees. He was a wees. He was a wees. Was he a wees? Ik denk het wel. Ja. Dus Oliver Twist was een wees. Nummer 2. Wees eens voorzichtig. Nummer 3. Als vegetariër eet je geen levende wezens. En nummer 4. Ben jij wel eens in Den Haag geweest?
Juist, oké. Nou, ik wil jullie alvast vertellen dat deze video onderdeel wordt van een nieuwe cursus die ik aan het maken ben. Dutch for Higher Intermediates, voor mensen van A2 naar B1 niveau. Ik heb nu ongeveer een derde klaar van de cursus en ik ben langzaam op mijn gemakje de lessen aan het maken. Het is super veel werk, maar als je geïnteresseerd bent, blijf mij dan volgen en weet dat die cursus eraan komt. Voor nu heb ik alvast wat extra materiaal geüpload op mijn Patreon pagina met deze voorbeelden en een paar extra voorbeelden. Dus als je een Patreon bent of een Patreon wordt. Dus als je een Patreon bent of een Patreon wordt, ga dan naar mijn Patreon pagina. Je vindt de link in de beschrijving. En wees alsjeblieft lief voor mij door deze video een like te geven en mijn video met iemand te delen. En als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, doe dat dan nu. En dan wens ik jullie een heel mooie dag. Ik zie jullie heel gauw in de volgende video. Doei!